Kan een tiramisu zonder koffie, zonder alcohol en zonder rauwe eieren echt lekker zijn? Kijk maar eens mee naar het resultaat. Dit is mijn bloem matcha tiramisu met honingbessen en bramen. Het is een magisch fusion recept dat sprankelt en geen kunstmatige kleurstoffen bevat. Het is een luxe dessert, meer een taart, zonder dat je hebt hoeven bakken. Vandaag laat ik je zien hoe je dit spectaculaire dessert maakt. Hoi, ik ben Vera van Vera's Lifestyle Wereld. Dit recept brengt het beste van Suriname, Italië, Zweden en Canada samen. Op ons stuk grond in Zweden pluk ik elk jaar zelf onze bramen, bosbessen en honingbessen. Honingbessen lijken op een kruising tussen een bosbes en een druif en zitten vol antioxidanten. De prachtige blauwe kleur van de room komt van bloem matcha, gemalen kittelbloem. Het heeft een subtiele smaak waardoor het fruit echt de hoofdrol speelt. Kittelbloem, oftewel blauwe vlinderert, wordt in landen als Suriname, India en Thailand regelmatig in gerechten en drankjes verwerkt. Honingbessen en bramen zijn in Nederland best wel te vinden, honingbessen iets minder. Ik wilde voor deze bloem matcha tiramisu een heel dikke laag room. Een beetje zoals de Zweedse prinsessentaarten eruit zien. Ik begin met de basis en klop 500 ml slagroom kort met 4 theelepels bloem matcha. Om te voorkomen dat ik straks klonten bloem matcha heb in de room. Ik voeg dan 500 gram mascarpone, 4 theelepels poedersuiker en 2 zakjes vanillesuiker toe. Mix ongeveer 3 minuten tot de room dikker is dan een milkshake. Let op, klop niet te lang, anders gaat de room schiften. We willen die fluweelzachte textuur net als bij een Zweedse prinsessentaart. Zie je hoe de kleur een mooie lichtblauwe tint heeft? Je kunt meer bloemmatcha gebruiken als je blauw donkerder wilt hebben. Kittelbloem heeft een subtiele smaak en verstoort het eindresultaat niet. In plaats van een koffie maak ik een bloemmatcha lat om de koekjes in te dopen. Ik mix 250 ml melk met 1 theelepel matcha. Dan haal ik hier steeds de lange vingers doorheen. Ik geef ze een paar tellen de tijd om het vocht op te zuigen. Dit wordt dan straks een lichtblauwe, zachte, cakeachtige bodem. Verdeel de helft van de room over de koekjes en druk de bramen, zo'n 200 gram, er voorzichtig in. Wees lief voor de bessen. Als je ze kneust, verkleurt de room naar paars. Ook mooi, maar we gaan nu voor dat babyblauw. Herhaal de laag nog een keer en top af met de rest van de room. Ik zorg dat het in het midden bolvormig is. Dat geeft een dramatisch wauw-effect aan mijn taartpunten. Maak met een vork een leuk patroon en strooi er nog wat bloem matcha over de taart voor meer contrast. De honingbessen vormen de kroon op je werk. In plaats van honingbessen kun je kiezen voor bosbessen, want honingbessen zijn in Nederland nog niet overal te krijgen. Wel in Canada en wel in Zweden. Nu komt het moeilijkste deel: wachten. Laat de tiramisu minimaal 4 tot 6 uur opstijven in de koelkast. Zo trekken de smaken beter in, wordt de room stevig en worden de koekjes heerlijk zacht. Het is de bedoeling dat je er stevige punten van kunt snijden, zodat je een prachtig taartje hebt. Dit is het ideale dessert voor iedereen. Pindavrij, notenvrij en simpel aan te passen naar glutenvrij of vegan. Het is een echt feestje op tafel zonder dat je hoeft te bakken. Ga jij dit fusion recept proberen? Laat het me weten in de reacties. Geniet ervan en tot de volgende keer bij Vera's Lifestyle Wereld.